Ja, test. Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom hier op het Hitpiece Centrum in Exlo. Op deze mooie dag waarbij we vandaag onze jonge hengsten gaan volgen voor hun zadelexamen. Onze HKC en onze verrichtingsjury staan inmiddels klaar. Wij geven het woord even aan de voorzitter van de HKC, Piet Bergsma. Ja, dankjewel Alice. Ook dit jaar welkom op het CO 2025. Het is ook dit jaar weer een heel innoverend gebeuren. Je maakt heel veel mee en ook met eigenaren. We weten ook dat we mensen teleur moeten stellen. Dat is er ook bij en dat hoort er ook bij. Dat is het spelletje. We hebben 9 hengsten die examen doen vandaag. Het zijn 9 leuke hengsten, goede hengsten. En wij weten ook dat bij elke hengst wel wat te bedenken is om het kritisch te maken. Maar wij vinden dat deze hengsten allemaal examen konden doen. En we gaan zien als ze vandaag waar gaan maken. Wij wensen jullie
als publiek en als eigenaren veel kijkplezier. Wij hebben ervan genoten tijdens het onderzoek. Wij hopen dat u er ook van geniet. Dankjewel Piet en heel veel succes vandaag. Samen met je collega's Ellen van Gastel, Corrie Terpstra. En de verrichtingsjury ziet u inmiddels ook in de hoek zitten. Dat zijn Gotien Sipsma en Jos van der Wal. En inmiddels al de eerste jonge hengst in de baan. En u ziet het, dames en heren, we hebben de baan wat gestroomlijnd aangelegd. Niet dat u denkt, wie was er dronken vanmorgen bij het aanleggen van de baan. Maar dit helpt de jonge hengsten, dit steunt ze wat in hun examen vanmorgen. U ziet nummer 32, Tieme van Staking. Een sterhengst van Oelbran 502. En zijn moeder is Aniek van Staking, een stermerrie van Torben 466. Tieme komt uit stam 121. Hij heeft een verwantschap verzekerd 17,48%. En hij is gefokt en in eigendom bij Staking BV in Spannem. En Tieme wordt vanmorgen voorgesteld aan u door Stefanie Berens. Stefanie, succes. Good morning, ladies and gentlemen. A very warm welcome on our examination, riding examination for the young stallions in our central examination. You see the number 32, first in the ring, and that's Tieme van Staking, a star stallion, 3-year-old, sired by Oelbran 502, and his dam is Aniek van Staking, a star mare by Torben 466. Tieme descends from mareline 121. He has a kinship of 17.48%. His height with us is 1.64. The breeder owner of Tieme is Staking BV in Spannem. And Tieme is presented by Stefanie Berens.
Dankjewel, Stefanie, voor het presenteren van het team van Starking. En Thieme is vandaag één van de 9 hengsten die examen gaan doen. In het centrale onderzoek zijn er nog wat meer hengsten. We zitten momenteel op 12 hengsten. 2 hebben een uitgesteld examen. Dat zijn Vigo van de Warande en Tjorre Evas W. Ster. En een andere hengst heeft vanmorgen ingecheckt. En dat is Redbad S. van Noet Ster. Bastiaan uit Tjalke. En die zal ook instromen in het laatste onderdeel van het mennen en het tuigen van dit centraal onderzoek. En u ziet de tweede jonge hengst de baan binnenkomen. En hij werd ook even begeleid door een van onze trainingsleiders, Johan Hamminga. Hij heeft samen met Wim Casimir de leiding over de trainingen van de jonge hengsten. En u ziet hier nummer 2. En nummer 2 is het Tiemen van Jonkershuizen. Ook een 3-jarige sterhengst. Zijn vader is Alwin 469. En zijn moeder is Amarins van Jonkershuizen. Een stermerrie van Heike 482. Tiemen komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,03%. En zijn stokmaat is 1,61 meter. Tiemen is gefokt door C. Nieboer uit Tjerkwerd en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Het Tiemen wordt voor u gepresenteerd door Amazone Margot Arkema. Margot, veel succes. And ladies and gentlemen, you see the number 2. That's Tiemen van Jonkershuizen. He's a star stallion, 3 years old. Sired by Alwin 469. And his dam is Amarins van Jonkershuizen, a star mare from Heike 482. Tiemen descends from hairline 50. He has a kinship of 18.03%. And his height with us is 1.61. Tiemen is bred by C. Nieboer in Tjerkwerd and owned by the family Duiven-Lettinga in Hartwerd. And he's being presented to you by Margot Arkema.
Dankjewel Margot voor het presenteren van de nummer 2, Tiemen van Jonkershuizen.
En we maken de baan vrij, dames en heren, voor de nummer 3 in uw catalogus die u in de kantine kunt vinden. En de nummer 3 is Sikke van het Sarabos. Sikke is een sterhengst, geboren in 2021, dus 4 jaar. Zijn vader is Tiede 501 en zijn moeder is Sjoertje van Sarabos, een stermerrie van Heidse 425. Sikke komt uit de merrielijn 214. Hij heeft een verwantschap van 18,41% en een schofthoogte van 1,64 meter. Gefokt door P.H. Seidsma in Gerkesklooster. En Sikke is in eigendom van Stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. En hij wordt voor u gepresenteerd door Stefanie Berens. Succes, Stefanie. Here you see the number 3. His name is Sikke van Sarabos, a star stallion born in 2021. So he's 4 years old. Sired by Tiede 501 and his dam is Sjoertje van Sarabos and she's a star mare from Heidse 425. Sikke descends from mareline 214. He has a kinship of 18.41% and his height at withers is 1.64. Sikke is bred by P.H. Seidsma in Gerkesklooster and his owner is Stoeterij Galper, Berkel en Roderijs. Sikke is being presented to you by Margot Arkema.
Dankjewel Stefanie voor de presentatie van deze nummer 3, Sikke van het Sarabos. En met het zadelexamen vandaag, dames en heren, zijn we ongeveer halverwege het programma van het Centraal Onderzoek van de 70-dagen-test. En het tweede gedeelte van het examen van dit onderzoek zal plaatsvinden op zaterdag 8 november. En dan wordt het tuig- en men-examen afgenomen van de jonge hengsten. En dan zal ook bekend worden welke er verder door het leven gaan als KFPS stamboekhengst. Dankjewel Wim voor het schoonhouden van de bak. En u zag Wim Kazemier en Wim is samen met Johan Hamminga de trainingsleiders van het Centraal Onderzoek hier in Exlo. Want zo'n Centraal Onderzoek is toch echt een teamprestatie met de trainingsleiders, HKC, stalmedewerkers, manager keuringszaken en alle mensen op kantoor die daar ook bij assisteren. En hier in de stallen natuurlijk niet te vergeten. Wij wachten hier in de baan op de nummer 23. De beide Amazones, Stefanie Berends en Margot Arkema, die wisselen de hengsten af. Dus dat betekent dat we even wachten tussen de hengsten door totdat zij klaar zijn om zich te presenteren.
U ziet inmiddels in de baan nummer 23. En dat is Unitas van de Egberdina-hoeve. Unitas is een 3-jarige sterhengst. En zijn vader is Omer 493. En zijn moeder is Yveske LG. Een stersport AA Merrie van Tjarda 483. Unitas komt uit Merrielijn 61. Heeft een verwantschap van 16,51% en een schofthoogte van 1,60 meter. Hij is gefokt door Suzanne Wind uit Nijeveen en in eigendom van de combinatie 9PK uit Rohel. En Unitas, dames en heren, wordt aan u gepresenteerd door Margot Arkema. Succes, Margot. Here you see number 23, Unitas van de Egberdina-hoeve. Unitas is a 3-year-old star stallion, sired by Omer 493. And his dam is Yveske LG, and she is a star sport AA mare by Tjarda 483. Unitas descends from mare line 61, and he has a kinship of 16.51%. His height with us is 1.60. Unitas is bred by Suzanne Wind in Nijeveen and owned by the combination 9PK in Rohel. Unitas is being presented to you by Margot Arkema.
Dankjewel Margot voor de presentatie van deze nummer 23, Unitas van de Egbe Dinahoeve.
Daar komt vol enthousiasme binnen, nummer 33. En 33 is Tije van Jentjespleerts. Tije is een 3-jarige sterhengst. Zijn vader is Jurre 495. En zijn moeder is Tirza van Jentjespleerts. Dat is een model sport AA, dochter van Michiel 442. Tije komt uit de merrielijn 27. Hij heeft een verwantschap van 18,26% en zijn schofthoogte is 1,62 meter. Tije is een volle broer van de CK-kampioen van 2021. Hij is gefokt door M. de Groot Hobijn uit Hilaard en in eigendom van M. de Groot Hobijn en stal Chardon in Jorwert. Tije wordt voor u gepresenteerd door Stefanie Berends. Stefanie, succes! Here you see with the number 33, Tije van Jentjespleerts. He's a star stallion born in 2022, so he's 3 years old. Sired by Jurre 495, and his dam is Tirza van Jentjespleerts. She's a model sport AA mare from Michiel 442. Tije descends from mareline 27. He has a kinship of 18.26%, and his height at withers is 1.62. Tije is bred by M. de Groot Hobijn uit Hilaard and owned in combination with stal Chardon in Jorwert. Tije is a full brother to the champion of the mare show in 2021 and is being presented to you by Stefanie Berends.
Dankjewel, Stefanie, voor de presentatie van Tijen van Jensje Spleets.
En u ziet in de baan nummer 13. En dat is Reban. Reban is een 4-jarige sterhengst van Nane 492. Zijn moeder is Fleur van Sweltjestaten en zij is een ster sport dubbel H-merrie van Jerke 434. Reban komt uit de merrielijn 15. Hij heeft een verwantschap van 18,16% en een schofthoogte van 1,64 meter. Reban is gefokt bij Pia Frank in Noordborg, Denemarken en in eigendom van AP Bot uit Voorthuizen en veebedrijf SJ Kat in Egmond aan den Hoef. Reban wordt voor u gepresenteerd door Margot Arkema. Margot, succes! With number 13, you see Reban. He's a 4-year-old star stallion sired by Nane 492. His dam is Fleur van Sweltjestaten, and she's a star sport double A mare from Jerke 434. Reban descends from mareline 15. He has a kinship of 18.16%, and his height with us is 1.64. He is bred by Pia Frank in Noordborg in Denmark and owned by AP Bots in Voorthuizen en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. Reban is being presented to you by Margot Arkema.
Dankjewel Margot voor het voorstellen van Ray Ban. En die heeft ook inmiddels zijn eerste applaus gekregen. Dames en heren, u ziet in de baan nummer 29 Tjerk van de Meikade. Tjerk is een sterhengst, 3 jaar oud. Zijn vader is Fouke 520, waarvan wij vandaag 2 zonen aan het werk zien. En zijn moeder is Dina. En Dina is een stermerrie van Nane 492. En Dina is tevens de volle zus van Gosse 526. Tjerk komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,61% en een schofthoogte van 1,67 meter. Tjerk is gefokt door Willem Lokhorst uit Edeveen en in eigendom van de combinatie Lokhorst, Nick en Nienke Aaldrink uit Drempt. Tjerk wordt voor u gepresenteerd door Stefanie. Stefanie, veel succes.
With number 29, you see Tjerk van de Meikade, a 3-year-old star stallion, sired by Fouke 520. And Fouke has delivered 2 sons here on this saddle exam. The dam of Tjerk is Dina. She's a star mare from Nane 492, and Dina is also a full sister to Gosse 526. Tjerk descends from airline 25. He has a kinship of 18.61%, and his height with us is 1.67. He is bred by Willem Lokhorst in Edeveen and owned by Willem Lokhorst and Nick en Nienke Aaldrink in Drempt. Tjerk is being presented to you by Stefanie Berends. Dankjewel Stefanie voor het presenteren van Tjerk van de Meikade.
U ziet in de baan nummer 4, dat is inmiddels alweer de één na laatste hengst voor dit zadelexamen vandaag. Sikko van de Kadijk. Sikko is een sterhengst, geboren in 2021. 4 jaar oud, een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Tooske van de Kadijk, sterpreferente kroonjuweel van Jasper 366. En Tooske is ook een halfzus van de moeder van Rutger 546. Sikko komt uit de merrielijn 201. Hij heeft een verwantschap van 17,51% en een schofthoogte van 1,66 meter. De fokker-eigenaar van Sikko is familie De Boer uit Sint-Johannesga. En hij wordt voor u gepresenteerd door Margot. Margot, veel succes. With number 4, you see Sikko van de Kadijk. He's a star stallion, 4 years old. Sired by Teun 505. Sikko's dam is Tooske van de Kadijk. And she's a star preferent crown jewel sired by Jasper 366. And Tooske is also a half-sister to the mother of Rutger 546. The stallion who got last year his stallion number. Sikko descends from airline 201. He has a kinship of 17.51% and his height with us is 1.66. He is bred and owned by the familie De Boer in Sint-Johannesga and presented to you by Margot Arkema.
En dat was de presentatie van Sikko van de Kadijk, nummer 4. En Margot Arkema. We krijgen nog een... Sikko laat nog even zien en horen dat hij de loin had vandaag. En heel rustig in stap de baan verlaten. Dankjewel, Margot. En in de baan ziet u de laatste van de 9 hengsten die vandaag het examen onder het zadel doen. En dat is nummer 54. 54 is Taco, een 3-jarige sterhengst die inmiddels het AAA-predicaat heeft behaald. En dat komt omdat Taco voor zijn vader, Fouke 520, al een ABFP-test heeft gelopen, waarbij hij 82 punten onder het zadel en 85 punten in de menproef kreeg en een 7 voor tuigen. De moeder van Taco is Miesje van Saint-Iren en Miesje is een stermerrie van Beert 411. Taco komt uit merrielijn 15. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,63 meter. Gefokt door A.W. Notenboom in Putten en in eigendom van de familie Okkema in Britswerd en stal Chardon in Jorwert. Taco wordt voor u gepresenteerd door Stefanie Berens. Stefanie, veel succes. With number 54, you see the last of the 9 stallions for their saddle exam. And this is Taco. He's a star stallion, 3 years old, and also had a AAA predicate because he was in an ABFP test for his father, Fouke 520. And he deserved a AAA with 82 points under the saddle, 85 points for the driving test, and
407 for harness driving. His dam is Miesje van de Saint-Iren. She's a star mare from Beert 411. Taco descends from mare line 15. He has a kinship of 18.2% and his height at Willis is 1.63. Taco is bred by A.W. Notenboom from Putten and owned by Stal Okkema in Britsford and Stal Chardon in Jorwert. He's being presented to you by Stephanie Berens. And we wish Stephanie good luck with the last stallion from this exam. Ook Stefanie bedankt voor het presenteren van Taco. En dames en heren, met Taco heeft u de laatste hengst gezien voor dit zadelexamen. Dat betekent dat de HKC zich gaat terugtrekken met de eigenaren om hun in te lichten over het examen. Wij publiceren de cijfers vanmiddag op de website, zodat u op de hoogte bent van de verrichtingen. En ik zie dat HKC-voorzitter Piet Bergsma nog even het woord wil richten. Ja, dankjewel. Nou, u hebt alle kunnen zien dat we 9 hengsten examen hebben laten doen. En we gaan ons nu beraden op de cijfers. We hebben genoten van het optreden en de dames die ze gereden hebben, dat vind ik een dik applaus waard, want ze hebben ze keurig voorgesteld.
En ik wil ook de trainingsleiders zijn er dit jaar bedanken voor de goede zorgen en ook het netjes voorstellen. De mensen op stal die de paarden netjes hebben gepoetst en ook keurig hebben laten komen in de baan. En verder wil ik iedereen bedanken die zich hiermee heeft bemoeid. En we gaan ons nu voorbereiden op de cijfers. En met een half uurtje denk ik dat we zo'n beetje uitslag hebben. Dankjewel Piet. Wij stoppen zo dadelijk ook de livestream. En we gaan rond een uur of 12:30 buiten verder met de na- en herkeuring en de promotiekeuring. And ladies and gentlemen, that were the 9 stallions for the saddle exam. We thank you for watching. We'll keep you posted on our website kfps.nl about the results of their exams. And we have this afternoon the promotiekeuring, na- en herkeuring. And also it won't be on live stream, but you will see the results on our website. Thank you for watching and hope to see you for the next live stream.